Zo, goeiedag iedereen. Nog even een vlog over de fietsverbindingen hier aan de grensregio Oost-Vlaanderen met Hulst-Nederland. Dus ik maak die video's ter verbetering. Kijk, ik fiets meer dan 10.000 kilometer per jaar en ik weet ook wel zeer goed waar dat er dus gevaarlijke punten zijn. En dit ook ter verbetering. Kijk, als men komt van de fietssnelweg F411... heeft men de mogelijkheid via Kapellebrug, Hulst binnen te rijden, het bosgebied of eventueel de Klinge. Niet alle fietsen zijn geschikt om door het bosgebied te fietsen en zeker en vast niet de elektrische step. Het is zelf gevaarlijk dat je kan vallen en ook wel met de bakfiets en andere soorten van fietsen is het bijzonder moeilijk. Iedereen weet het, moet je via Kapellebrug. Dan kom je ook in toestanden terecht dat je plotseling op de baan moet fietsen. Ik heb daar beelden van. Het is al tientallen keren zo geweest bij mensen. Er zijn oftewel werkzaamheden of bepaalde locaties die juist afgesloten zijn. Maar bon, sommige mensen moeten wel langs de Kapellebrug omdat hun fiets niet geschikt is voor het bosgebied. Kijk, in 2023 hebben ze de fietssnelweg verlengd tot het grenspunt. De grenspunt met het Klinkspoor en Hulst-Nederland. Oké, je hebt daar natuurlijk die bosroute, is interessant met de MTB-fiets. Maar ik ga nog even tonen hier. Ik ben met mijn stadsfiets verschillende keren langs deze route geweest. Er zijn verschillende beschadigingen aan mijn fiets gekomen. Ik ben ook naar de fietsmaker gegaan daarvoor. Het wiel die niet meer, zou ik zeggen, goed staat op de as, er is constant iets, dus er is toch wel verbetering nodig. Ik hoor het ook van de anderen, we maken die video's ter verbetering, maar het duurt zo lang. Waarom moet men jaren wachten tot er iets verandert op het gebied van dit? Ik heb het nu over het probleem met fietsverbindingen, de grenszone. Er zijn waarschijnlijk ook wel nog andere punten in Hulst of andere locaties. Dat werd ook besproken in de krant. Er is een artikel hier recent in de krant onder deze video. Dus opnieuw, die video's worden gemaakt ter verbetering. Een snelle verbinding tot het station van Sint-Niklaas, mogelijk in 30 minuten van het grenspunt tot het station. Ik laat nog even de beelden lopen hier tot het Klinkspoor, dus nog even om te tonen, dus het vernieuwde stuk. Natuurlijk is het een stuk langer, dus een fragment. En dan ook wel belangrijk, de overgangspunten zijn ook aangepast op verschillende locaties, dus men heeft voorrang als fietser. Dus hier aankomst het Klinkspoor.